we zijn hier vandaag omdat het vak trainer-coach staat centraal. En dan vooral hoe we goede trainer-coaches op het veld krijgen. En met name wat de samenwerking tussen sportbonden en het onderwijs daarin kan betekenen. In Nederland zijn goed opgeleide trainerscoaches ontzettend belangrijk. Er sporten heel veel mensen, 10 miljoen mensen sporten wekelijks. En iedereen haalt zijn plezier uit het sporten, met name over hoe goed, hoe leuk en hoe bekwaam een trainer-coach is. Dus dat is van cruciaal belang om hoe lang mensen blijven sporten en bewegen. De ideale samenwerking zou er voor mij uitzien in de vorm dat we altijd samen opereren. En dat het er niet om gaat welke vlag van de twee partijen het hoogste hangt. Maar dat je denkt, we doen het samen, complementair aan elkaar waar nodig, aanvullend aan elkaar waar nodig. Maar in de basis, met het vertrekpunt, we vertrouwen elkaar en we hebben het gezamenlijke belang voor ogen. En dat zou voor mij het fundament van het geheel moeten zijn. Sportbonden kunnen het onderwijs sporttechnische kennis bieden. We hebben goede topcoaches die kunnen inspireren en als rolmodel kunnen dienen. We hebben veel verenigingen, wat natuurlijk stageplekken zijn voor trainers in opleiding. Dus dat is een mooie winst als je de sportbonden en onderwijs meer samen laat optrekken. De kansen liggen er om nu zaken te doen met elkaar. En nu, omdat we breed met elkaar tegenwoordig zijn. Dus als we nu elkaar weten te vinden en daardoor onze positie kunnen versterken, verstevigen en uniform maken, dan zitten we in een wereldmoment vandaag.